Moet jij wel eens een presentatie houden voor mensen die niet zo thuis zijn in dat onderwerp? En ben je na afloop ontevreden met het resultaat? Dan heb ik hier de gouden tip. Als je een wiskundige formule ziet, dan zul je niet direct doorhebben waar het over gaat. Een wiskundige wel. Als je een schaakgrootmeester een analyse laat maken van het bord, zal hij dat in een paar seconden doen. Een niet-schaker doet er veel langer over. Waarom? Omdat de specialisten zich hebben aangeleerd om in een fractie van een seconde het overzicht te hebben over hun specialisme. Maar leken, die hebben dat niet. En Cruijff zei daarover, je gaat het pas zien als je het doorhebt. Wat kun je hier nu als spreker mee? Heel veel. Het is jouw taak als presentator om jouw publiek door het verhaal heen te leiden. En dat betekent dat je het publiek de tijd moet geven om de context van het verhaal te snappen. Ben jij zelf fiscalist en is het een zaal vol fiscalisten, dan mag je best dieper de belastingwetgeving in. Anders moet je ze eerst de context schetsen. Als jij zelf een IT'er bent en de zaal zit vol met IT'ers, ga maar los met die IT-schema's. Anders geef ze eerst de tijd om te snappen waar jouw wereld over gaat. Pas daarna kun je de boodschap op een overtuigende manier laten landen. Dus verdiep je van tevoren heel goed wie zitten er in de zaal. En als het geen mensen zijn die specialist zijn op jouw gebied, ja, dan zul je ze eerst even mee moeten nemen in het verhaal voordat je de boodschap op een overtuigende manier kunt laten landen. Kortom, in een overtuigende presentatie moet je eerst de hersenen klaarmaken om de boodschap te ontvangen. Pas daarna kun je echt overtuigen. Succes met die voorbereiding.